van de robot. Ja. Ja. Dat zijn wij nog wel sportje dikke. Ja. Welkom allemaal bij de opening van de allereerste Mondriaan Escaping ter wereld. En bij, nou ja, best wel een primeur, het eerste museum dat een escape room gaat openen. Dus nou ja, eigenlijk is het best wel een leuk persmomentje, want nou, hier achter deze deur gaat het gebeuren. Maar dat is natuurlijk niet zomaar gegaan. We begonnen hier een half jaar geleden, zijn we gaan zoeken naar een mooie locatie. Die hebben we gevonden op nou ja, eigenlijk kruipafstand van Villa Mondriaan. En zijn we begonnen met bouwen, maar nou ja, dat kan ik echt niet alleen. Dus daar heb ik een onwijs fijn team om me heen gehad. Met mensen die ja, echt mijn steun en toeverlaat waren natuurlijk. Mijn vrienden, mijn familie, mijn ouders, maar ook mijn geweldige bouwteam bestaan uit Roy Stammers, Stefan Luijten, Bobby, voor Intimi wel bekend. Nou ja, en een heleboel andere mensen die ja, hebben helpen schilderen, helpen klussen. Mij soms weer even uit de put hebben getrokken op het moment dat ik dacht, komt het allemaal wel goed? En nu staan we hier. In een hal waar ik eigenlijk ja, toch wel van durf te zeggen dat ik echt heel erg trots ben op wat er nu staat. En ja, ook heel trots ben op wat er hopelijk komen gaat. Het gaat vandaag over de Mondriaan Escape Room, maar dat is natuurlijk niet het enige. Want er komen twee escape rooms op deze locatie. Het thema dat, ja, daarvan dat gaan we heel binnenkort bekendmaken. Zodat hier ook ja, grote groepen terecht kunnen voor teambuildingsuitjes. Ja, vrienden, groepen, families, noem maar op. Alles met entertainment. Ik heb er in ieder geval onwijs veel zin in. Ik ben ook heel blij jullie dat wij ja, zo'n leuke samenwerking hebben. Ik heb allereerst met Anne Kremers vorig jaar gesproken, begin vorig jaar. Naar aanleiding van een lunch met een vriendin van mij die hier ook is, Imke Tesselle van 100% Winterswijk. En zij zei eigenlijk dat 2017 wereldwijd ook het Mondriaanjaar was, of is. En daar ging bij mij eigenlijk meteen een belletje rinkelen. Ik denk, ik moet hier iets mee doen. Nou ja, en daar staan we nu. Nou ja, Anna ontving het gelukkig heel goed. En toen Judith het stokje overnam, was zij gelukkig ook direct heel enthousiast. Dus ja, Judith, dankjewel voor alles, voor alle hulp, alle kennis die je hebt, voor alle grappige dingen die we nu weten over Mondriaan en die ook verstopt zitten in deze escape room. Ja, ik wil het woord nu even van jou geven. Ja, dankjewel. Nou ja, het is natuurlijk vandaag eigenlijk een bijzonder special, want Lisanne heeft iets ontzettend bijzonders opgezet. Het is voor Villa Mondriaan ontzettend leuk om hierbij betrokken te mogen zijn bij zo'n leuk project zoals dit. We zijn altijd op zoek naar nieuwe samenwerkingen en op een mooie manier Mondriaan meer ja, eigenlijk één te laten worden met Winterswijk ook. En een escape room is daarvoor een ontzettend leuke manier om dat te doen. Zo kun je op een speelse manier eigenlijk kennis maken met Mondriaan. Het hoeft helemaal niet zo feitelijk, je hoeft helemaal niet te weten in welk jaar Mondriaan geboren is. Maar als je maar een leuke ervaring daarmee hebt. En nou, ik denk dat we dat op deze manier in deze escape room eigenlijk heel goed naar voren laten komen. Dus daar zijn we ook nou ja, vanuit Villa Mondriaan ook echt ontzettend trots op Lisanne dat dit zo mooi is gelukt. Ik heb stiekem al een blik mogen werpen. Ik heb zelf nog niet officieel gespeeld, maar het ziet er echt ongekend goed uit van binnen. Het is echt, nou, ik denk voor iedereen, voor alle leeftijden, voor de Villa Mondriaan bezoeker tot de escape room liefhebber, ja, is dit absoluut iets wat ontzettend leuk is om te doen. Dus ik hoop eigenlijk iedereen hier ook natuurlijk nog een keertje in de escape room te krijgen. Dus nou ja, ook nog gefeliciteerd namens ons. En nou, hopen dat we nog vele jaren met een succesvolle Mondriaan escape room door kunnen gaan. Yes. Nou, nu het officiële moment. We hebben namelijk champagne en een gouden schaar. Zullen we samen doorknippen? Yes. Is het? Beetje. Yes. Yeah. De eerste blik. Dit is de eerste ruimte van de escape room. Het enige wat jullie mogen zien. Ja, dat is het top secret. En als jullie een klein kijkje binnennemen, zullen jullie ook zien dat jullie hier in het ouderlijk huis van Piet Mondriaan terechtkomen. De tijd in Winterswijk, met uitzicht op de Winterswijkse kern. Nou nee, jullie gaan in de escape room van Mondriaan op zoek naar het, ja, het mysterie van Mondriaan. Het mysterie dat hij zijn hele leven lang eigenlijk verborgen heeft gehouden. Maar wel door zijn hele leven aanwijzing heeft achtergelaten. Dus ja, je gaat eigenlijk zijn leven herbeleven. De plekken waar hij geweest is onder andere. En het doel is dat om dat binnen een uur te doen. Door middel van het oplossen van puzzels, raadsels, dingen die je vindt. En dan is het eigenlijk de bedoeling dat je dus escaped, ontsnapt uit de ruimte.
Ja, en als het dan plaatsen gaat, dan gaat het niet alleen om Winterswijk, maar ook Amersfoort en andere plekken. Ik heb geen idee, daar kan ik natuurlijk niks over zeggen. Oh, dat is een grote verrassing. Ja, dat is allemaal top secret. Dus we maken eigenlijk een hele wereldreis eigenlijk. Wie weet, ja. Er komt op allerlei mooie momenten in Mondriaans leven, kom je in ieder geval terecht. Dus er is voldoende te ontdekken. Het is ook een nieuwe tendens om een belevingsmuseum van te maken. Dus niet alleen maar kijken naar objecten, maar ook... Hoe beleefde Mondriaan in die tijd? Ja, ik denk, ik mag het natuurlijk geen museum noemen. Het is wel echt op een speelse manier dat je Mondriaan gaat ervaren. Dus dat vinden wij ontzettend mooi om te kunnen doen. Ja. En het is inderdaad een beleving van Mondriaan zelf. Mondriaan als persoon, hoe was hij? Waar was hij? Wat deed hij precies? En het gaat er niet om dat je alle feitjes uit je hoofd kent als je hier uit de escape room komt. Ja. Maar dat je gewoon ietsje meer over Mondriaan hebt geleerd. En dat is een leuke bijkomstigheid voor ons. De opdrachten, zijn die alleen maar in het Nederlands of ook in het Duits? Alle talen, ja. Alle talen? Ja. Vier talen of meer talen? Nou ja, in principe Nederlands. Maar dan gaat het Frans, Engels, Duits en Nederlands? Ja, in principe Nederlands, Engels, Duits, maar we hebben geprobeerd om er zo min mogelijk taal in te verwerken, zodat het eigenlijk voor iedereen te doen is. Ja, zoveel mogelijk Duitsers ook nog te kunnen. Ja, maar daar mikken jullie toch op en de Duitsers zijn gek op Mondriaan. Ja, absoluut. Dus ze zijn ook van harte welkom. Ja, hoe loopt de rest met de villa? Loopt het goed? Ja, maar, goed. We hebben net een nieuwe tentoonstelling geopend. Dus nu de hele zomer zijn we nu in stijl ook, omdat het stijl themajaar is dit jaar. Dus gaat hartstikke goed. U had dan over nog een andere ruimte voor de escape? Er komt nog een tweede escape room. Daar zijn we momenteel druk mee bezig. En we verwachten die in juni te openen. En het thema daarvan zal later deze week bekend worden gemaakt op de Facebookpagina van Escape Room Winterswijk. En ik wil ervoor zorgen dat we straks grotere groepen kwijt kunnen. Omdat het een spel is wat je eigenlijk met maximaal 7 personen tegelijk speelt. Dus dan is het gewoon gunstiger als mensen tegelijk weer wat kunnen doen. Nou, ik zie twee trotse dames eigenlijk. Ja, zeker. Goed, nog veel succes en bedankt. Dank je.